Brakels jongt Soldaat van Oranje met het NNO. En operettezeilskip Le Rigolo jongt Don Quixote de la Mancha. En ik ben bij de try-out in het Posthuistheater, theater met de lezers van het Fries Dagblad. Don Quixote. Dat ze mooi jongen koer, dat wisten we al, want Janneke woon lied in 2010. Nou is ze klaar voor een nieuwe stap in haar carrière. We kennen acteur Joop Wittermans, we kennen actrice Margje Wittermans, zijn dochter, en ik zoon Mats. Maar we hebben ze nog neer te jaren in één stuk zien. De zuipkeet is speciaal voor hun skreun. En Don Quixote de la Mancha troch Le Rigolo. Het is geen opera, geen musical, maar een musierette. Die term betocht Martina Hilarides, geestelijk mem en artistiek leider van dit project. Eerst wieder het boek. Doe de film. Doe de musical. En die draait nou al 2 jaar altijd volle bak. Soldaat van Oranje is een sterk verhaal. En van de musical wordt zijn dat het een van de beste in het genre is. En het lauwste hier ze daar natuurlijk een volslijn symfonieorkest bij houden. Maar dat is net te betalen. Wat het muzikaal leider Jan Tekstra nou betocht? 4 solisten zongen stukken uit de musical met het Noord-Nederlands Orkest. En Janneke Brakels van Duinem is één van die 4 solisten. Doe eens doen. Doe maar. Kom vrij met mij, neem een hart en breek het open. Kom vrij met mij, alsof morgen niet bestaat. Maar hou niet van mij, vroeg of laat raak je me kwijt. Je verliest me aan de tijd. Dat is perfect. Laat me verdwijnen, vertrouw maar in mij. Straks is het voorbij. En dan krijg je natuurlijk 18 maten die swing. Oh. Dus 18 maten. Dank u. Jongeres Janneke Brakels van Duinem had het drok. Elke dag begint betiet voor haar. Toen ze in 2010 met haar popband Equal Souls het Frieske lied won, is ze belutsen bij een soort projecten. Maar een hoogtepunt is nou wel haar rol bij het concert Soldaat van Oranje. Er komt een tournee met het 150-jarig Noord-Nederlands Orkest in de noordelijke provincies, dus er moet flink gerepeteerd worden. Bij dit speciale jubileumconcert zongen de solisten nummers uit de musical. Janneke had de partij van Charlotte, de vriendin van een verzetsheld in de Tweede Wereldoorlog. Het verhaal van Erik Hazelhoff-Roelfsema. Ja! Ik ga niet naar Engeland. U moet naar Engeland om de monarchie te redden. Wat gebeurt er met ons? Achtung! Ik wil vechten tegen die gore school. Oh, daar komt de hoofdrolspeelster ook al aan. De eerste repetitie met de solisten voor het concert is in de Dutch Studios in Amsterdam. Ja, yes. Kleine man zoent grote vrouw. De Orenjongers binnen Charlie Luske, Joost Marsman en Angela Groothuizen. Maar die kinderen hoort net bijwijzen. Ja, ik heb het joh. Ik spring over wolken. Ja, precies. Ja? Nou, eigenlijk het Jan mij voor vregen, Jan Tekstra. En had ik een liedse auditie doen en nou, dat wordt natuurlijk. En ja, ik ben er eigenlijk heel mooi in roegelen. Als het nieuwe Frieske talent. Ja, inderdaad. Ja, zo werd het omschreven inderdaad, als een nieuw talent. Nou ja, te gek. Ik ben natuurlijk de niet-BN'er uit het ploegje.
Heeft je er les van? Nee, helemaal niet. Nee, dat vind ik juist wel lekker. Daar kan ik me lekker aan oploeken en ik zeg wel, ik kan er een heel soort van leren. En nee, dat vind ik helemaal niet erg. Ik spring over wolken heen en ik kom niet meer omlaag. Jan Tekstra is de vocalcoach bij de musical en het concert. Hij had bij het management tegen zijn best dien om Janneke Brakels voor het concert aan te nemen. Gevoel of mijn leven maar niet begint. Janneke is sowieso super muzikaal. Dus het conservatorium dien, dat is wichtig, want je moest wel een beetje lezen kennen voor dit soort dingen. Maar daarnaast had ze ik nog gewoon echt een geweldige stem. Soepel, hichte ik. Zij komt echt binnen. Als zij jongt is, maar dan komt er een hele loerd mooi. En dat is net met alle jongeressen. Soms bloedt het wat tin in één gebied. En bij Janneke is het gewoon het hele gebied. We zijn verslagen denkend zijn. Maar kijk, ik ben nog vrij. Deze jongen is nog lang niet klaar. Maar hoe is dat maar zo'n orkest als solist te jongen? Ja, dat best wel heel... zo'n orkest maakt het zo'n herrie, zo kan ik zeggen. Maakt het zo'n geluid. Dus daar best wel echt in een heel iets piekje voor zo'n heel grote ploeg. Grote wensen, mooie dromen. Wanneer mag ik uit de slapen? Ja, de oors als een band. Ja, heel oors. En die passen zich al heel makkelijk op die oren en oorsom natuurlijk. En nu gaat alles, ik voel wel alle keer volle trager. En dan merk ik dat ik echt van het improviseren ben en van het nou ja, losse jongens is maar. En in de musicalwereld is dat natuurlijk wel heel oors. Dan gaat het echt wel volle meer op de noties. En toch denk ik dat ik nog wel probeer om hier en daar wat eigen losse, nou ja, wat eigen gevoel in te lezen. Wij zijn hier nog lang niet klaar. Als je uitvierend muzikant bent en er worst van leven, dan is Friesland is wat te lied. Nou ja, haar ambitie is, krijgers die van mij, om ervan te leven. Ja, dan moest altijd wel even hoe de oudste die ik hinnen. En ik denk dat dit voor haar een hele goede stap is, want ze liet haar zien. En nou, het producent heeft natuurlijk heel wat gehad en die weer echt super enthousiast. Dus het kan een aanleiding wezen voor haar om een opstapje om welke kant dan ik, om bij verder te komen. Draag me hier vandaan. Morgen is de première in Grace. Op vrijdag 9 november speelt het Noord-Nederlands Orkest en de solisten in de Lawaai in Drachten. En op 23 november in het theater in Snits. Sorry, ik was je vergeten. Trouwens, ik was al bijna naar de wc. Wacht op jou uiteindelijk. Ik was al bijna naar de wc. Ik die laatste noot. Dus je mag je eigen doen. Joop, het zij je gegund. Het zij je gegund. Joop Wittermans vierde verliezen hier zijn 40-jarig jubileum als acteur. Dochter Margje en zoon Mats hebben ik keersen voor het vak. Joop en Margje stien twee verliezen alles te jaren als huid en dochter in één voorstelling. Maar nou dan binnen alle drie Wittermansen verenigd in één stuk dat speciaal voor haar een skreun is. De Zuipkeet. Bijvoorbeeld als ik zeg van praat ik vaag. Joop, Margje en Mats Wittermans repeteren het familiedrama De Zuipkeet in het Grand Theater in Grace. Het komt erop aan in de laatste weekend van de tariering. Zeker als je wekenlang maar je eigen familie op paard binnen. Ik gooi het maar meteen op tafel. Ik wil, samen met jullie, De Zuipkeet, nieuw leven inblazen. Huid wil de Zuipkeet weer optuigen. En dat roept alle meusters uit het verliezen wekker. Kening alcohol spelen nogal een grote rol in dit gezin. En het kind dan ik net oors of dit lied de confrontaties tussen huid, zoon en dochter. Toen ik hier gewoon begon, dacht ik, jongens, dit wordt mooi, lekker ouwe hoeren dolle. Maar dat voelde een beetje af. Ja.
Want het is toch, ja, best met werk gewoon. En dat gaat net samen. Het wordt dus net cadeau, jong. Ieder huisje heeft zijn kruisje. En daar gaat het natuurlijk, daar gaat de voorstelling over. De voorstelling gaat ook over de onmogelijkheid van familiepatronen. En die hebben wij natuurlijk als echt gezin ook. Maar ook als het gezin wat we spelen. Daar zitten, weet je, die moeten patronen doorbreken in hun gezin, wat niet lukt. Maar zo kampen wij natuurlijk privé ook met patronen die wij ook moeten doorbreken, maar wat ook niet lukt. Ja, Iedereen herkent dat. Zo'n familiedag is al denken sommigen al, oh god, vandaag zonder familiedag. Eén dag. Eén dag, nou ja, kun je nagaan. Ja, en je maakt niet een toneelstuk over een gezin waar alles goed in is. Nee. Dus je maakt niet een stuk over de happy days. In ieder geval, dat wouden wij niet op die manier. Ja, dus je zoekt in dat gebied waar het knalt en waar het niet goed gaat. En waar het verdrietig is en waar de pijn ligt. En dat is gewoon daar niet maak altijd je leuk. toneel over. Dat is heftig. Omdat je inderdaad met je eigen broer voor je hebt en je eigen vader. En ik roep keihard in het stuk, papa, zie mij, zie mij. Nou ja, dan heb je dus je eigen vader in je handen die je vraagt van, kijk naar me. En dan, het is geen acteurcollega waarbij je dat kan spelen, maar het is echt Joop die je in de ogen kijkt. En dan denk je, dan moet je soms ook wel even van slikken. Dan denk je, ja, we raken hier wel wat aan. En, dat vind ik heel mooi eraan ook, dat je dat gordijn optrekt. En dat je dat taboe doorbreekt van dat in elk gezin zijn drama ligt. Ook al is het heel klein of heel groot. Dit wijntje heb ik opgepikt in Italië. In een wijngaard, paradijselijk. Porco di cane. En dit wijntje smaakt werkelijk goddelijk. Pa, Han drinkt niet meer. Kom op, ik drink niet meer. Dit is geen drinken. Dit is puur genieten. Hij is er net van af. Hey, hallo, ik sta hier hoor. Ik kan ook voor mezelf praten. Ja, maar je bent er pas vanaf als je er goed mee om kunt gaan. Maar als hij nou water wil drinken, ik vind het prima. Han, ja. Als jij nou straks barkeeper bent, dan moet je natuurlijk wel Amstel Light gaan drinken. Of druivensap in een wijnglaasje. Klanten die... klanten en even gaan. Ja, precies. Nou, oké. Nog een keer. Maar als je nou straks barkeeper bent, dan moet je Amstel Light gaan drinken. Of druivensap in een glas. Klanten houden er niet van als de barkeeper niet meedrinkt. Dat maakt argwanend. Ja, hij had soms een spontaniteit, maar ik soms een schaamte leer ziet. Daar werd ik wel eens wat jaloers op ben. Ik denk van... Ik merk toch dat ik, al die jaren, dat is toch bepaalde normen van jezelf had. Van, Safie ging net op het toneel of dat ook net. Of terwijl ik nog een hemsjoch. Ja, kom op man. En te vol is een shock het wel. Ja, dat vind ik wel leuk. Nu hij wat ouder wordt, vindt hij het moeilijker ook om met teksten om te gaan. En vergeet die dingen. En dan denk je, oh ja, daaraan kan ik wel zien dat hij soms wat meer weerstand heeft met het repeteren. Eigenlijk vindt hij repeteren vreselijk. En denkt hij, nou, laat die voorstellingen nou maar zijn en lekker spelen. Maar ik vind hem heel erg goed. Ik kan nog steeds van hem leren. Dat hier en no moment, wat zij sterk had, dat vind ik dan ook weer mooi. Want daar leren wij, Mats en ik, ook weer van. Dat ze zei, nee, kom op man, hier, nu. Geen trucjes, geen flauwe kultjes, geen leuke timingjes. Hier. Stel, we waren de 3 stratenmakers geweest, dan is het ook maar de vraag of dat het gezond is om dan met z'n 3 een straat te gaan aanleggen. De dokter die denkt dat ik ADHD heb. Lul. Probeer net zelf al die chemische troep af te komen, gaat zo'n arts weer nieuwe pillen lopen voorschrijven. Trouwens, de dokter denkt dat pa het ook heeft. Gevoelig voor prikkels, neiging tot depressie. Typische. Jij, pa en de zuipkeet. Dat kun je toch niet willen? Met of zonder ADHD? Waar moet ik dan de rekening van betalen? Je bent acteur. De regisseur houdt van je. Je hebt alleen maar geduld nodig totdat je een andere rol krijgt. Dat zei je net zelf. Toch? Dat zei je toch? Of is dat gelul?
Het is zo'n puzzel, het stuk. En we zitten echt te knokken met het stuk. En we zijn er nog niet. En we zitten nu 9 dagen voor de première. Dus er is stress en er is spanning en er is druk. Dus we zitten echt een beetje zo. We zijn eigenlijk wat verder uit elkaar. Dus nu hebben we juist zoiets van, oké, even dit. En, maar wat Joop zegt, we zijn eigenlijk wel ook heel hecht. En, kijk, je kan het niet doen als het niet ergens in de basis toch. Anders ga je het gewoon niet aan. En dan ga je het al helemaal niet halen. En nu zitten we wel op een punt dat we ook dat we juist meer afstand van elkaar moeten hebben. Om dat te kunnen. Op het emotionele vlak. Om dat eraan te kunnen, ja. Om dat gewoon weer ook weer bij elkaar te komen. Want je moet ook weer bijladen. Ook van je familie moet je ook bijladen. Sommige mensen die... Kijk, na zo'n familiedag... Sommige mensen die hebben dan gewoon eigenlijk een maand vakantie nodig. Ja. En zo zitten wij... Nou, ik vond hier ook, hoor. Wij zitten gewoon 6 weken... Eigenlijk iedere dag te vroeten in van... Ja, maar wat is nou eigenlijk niet leuk? Moet dit doen, wat is nou echt doen, kut? Wat is nou echt vervelend? Wat is nou... Waarom werkt het niet? Wat doet nou het meeste pijn? Wat is nou... En dat is zwaar. De Zuipkeet begint in Friesland. Nou, vreed is er nog een try-out. En sneun is de première in de Labij in Drachten. Als je het echt goed zeggen wil, dan zeggen je Don Quixote. En dat doen de jongens van Le Rigolo dan ik. Het grootverneemde boek van Miguel Cervantes is al meer dan 400 jaar oud. En het is de basis van dit naaie stuk. Vanavond zullen ze het voor het eerst laten aan het publiek hier in het Posthuis Theater. En daar binnen voor uitnodigen de lezers van het Fries Dagblad. Alles goed vandaag? Vanaf heden is mijn naam Don Quixote de la Mancha. La Rigolo bestaat al meer dan 10 jaar. En ze hebben eerder grote producties gedaan. In 2009 It's Heel Heven, een grote musical die we 10 keer opgevoerd hebben. En deze musical gaan we nu 4 keer opvoeren in de grote theaters. Zeg maar 4 voorstellingen, hè? Ja. En dan een enorme investering en dan maar 4. Dat is toch weinig? Ja, we hebben zowat al 2 jaar, geloof ik, 1,5 jaar aan het werken. En het schrijven ervan, van de hele productie. Dan doe je toch 20? Nou, het geld, hè? Het is duur. Een hele dure voorstelling. Hoe duur? Nou, dan praat u toch wel... €100.000, daar gaat het niet overheen. Maar het komt aardig in die buurt. Optimistisch goed. Ja, wis. Wij verwachten jong wel weer wat meisjes. Daar gaan we wel vanuit. Volle? Nou, als er een goede 100 komen, dan is dat alweer mooi. Ik hoop 150 is helemaal mooi. Wat zal dit? Ik zal even soep brengen. Voor wat? Voor de meisjes die hier moeten oefenen. Waar ben je? Wat ik vreeg je mooi. Wat zei je? Waar ben je? Ik ben de verteller. Ik denk, ik zal even voor jou het hinder ontmantelen. Dan kan je ook zien hoe mooi Rocinante is. De verteller? Ja, vertel. Ik ben de verteller. Ik zit daar voor die boekenkast. Ja. En ik ben de verbinding van wat hier op het toneel gebeurt met het publiek. Wat was u aan het doen? Ik ben met de planning bezig voor de Griem. Ik ben Gerrit en ik steel als de raven. Ben een boef in de ogen der braven. Waar ben je? Ik ben Suus. Soes, in stik of gewoon? Gewoon ben ik Suus. En in het stik ben ik gewoon bij het koor. Aan de rechterkant, bij de erebemeester. Het verhaal is dat Don Quixote dat zich plotseling vindt dat hij ridder wezen moet. En die shut vanwege zijn gigantisch groot aantal boeken wat hij leest, wordt die man helemaal
helemaal dwars door alles heen. Hij zet molens aan voor legers en schip voor inderdaad ik voor legers. Hij werd helemaal de tureluurs van wat er al is zit. Reuzen zijn het. Betoverde. Ah, ik heb nog nooit reuzen gezien. Aha, maar misschien heb je er nog nooit naar gezocht. Don Quixote is iemand die gaat voor zijn dromen. Hij heeft een hele grote droom en hij wil de wereld verbeteren en alle onrecht aan de kant zetten. En ja, daar draait hij soms een beetje in door. Ik werd 80 en toen dacht ik, het wordt meteen ingewikkeld. Dus ik heb een trapje lager genomen. U zou wel mee willen doen? Ja, vandaar dat ik nu ook hier ben. Daar heb ik wel wat een leeftijdsgrens stelt, want ja, je haal je er net meer in die vrij oud is. Iemand die erin zit en die oud wordt, dat is weer wat anders dan iemand die erin loeken. Want dan krijg je een beeld van het koor dat die zeggen, ja, het is wel een heel oud koor. Ik vind het wel mooi om te doen. Best gewoon, het is helemaal leeg. En dan komt er een grote vrachtwagen en heel is leeg. En dan steert er een paar uur later wat. En dan is het helemaal volbouwd. Iedereen heeft zijn steentje bijgedragen. Ook al zit iemand nu wat meer stil in het koor of die zingt alleen maar mee in het koor, die heeft wel andere dingen meegeholpen. Die heeft inspiratie geleverd, die heeft gewerkt aan de kleding, aan de decor, aan alles. Het is gewoon alles bij elkaar. Ik ben danseres van beroep, ja. Dus professionals doen ook hun best hier? Professionals doen ook hun best hier, ja zeker. Kent u het verhaal natuurlijk van Don Quixote? Zeker, ja, zeker. Wat zijn voor u de kippenvelmomenten? Als ze halleluja zingen, dat vind ik zo mooi. Halleluja, halleluja, halleluja. Armoede, te weinig eten onder de gewone bevolking. Sancho Panza, jij bolle buik. Ik kom. De mooiste scène. Dat wij lezen en dat ik zeg, hij is mijn vriend op het einde. Kent ik onder solisten moest je, en dat ben zangers. En je moet als je zongen, solo zongen, ik acteren kennen. Dat is verschrikkelijk moeilijk. Heerenveen, de première is uitverkocht, 9 november. Maar ook de voorstelling in Theater Sneek in 19 januari is uitverkocht. Dus de mensen kunnen nu alleen nog naar Steenwijk en naar Leeuwarden. En na je weekend dan ben we in Dordrecht, want daar heeft kunstenaar Jan van der Kooi een grote tentoonstelling van zijn tekenings van beesten. En hij neemt hem zelf een leerling van Leonardo da Vinci. Nou, dat is net de meeste vol. Dankjewel voor het zien en graag tot na je weekend.